Goedenavond beste kijkers en welkom bij het RTV Scheldermond Kerstconcert 2022 hier vanuit die prachtige en gezellige Sint-Baafskerk te Aardenburg. Het is hier best koud, zoals u misschien aan onze adem kan zien, maar we hebben hier een prachtig warm onthaal gehad. En we worden hier gegroet door een orgel met een mooie warme klank. Het stuk wat u net gehoord heeft is natuurlijk onmiskenbaar. Komt alle tezamen of Adeste Fideles in de prachtige versie van David Wilcox, waarin dat zowel de warme zachte stemmen van dit orgel uitkomen als ook de trompetstemmen. Het volgende stuk wat ik zal spelen is In Dulce Jubilo van Bach. Niet de standaard luide versie, maar een rustige, trio-achtige, barok, improvisatie eigenlijk, koraalvariatie op de Lutherse melodie In Dulce Jubilo. We zijn natuurlijk in de Bachstad Aardenburg en daarom is dit stuk perfect voor dit kerstconcert. Het eerstvolgende stuk dat ik zal spelen is Stille Nacht, Heilige Nacht. Eerste bewerking van Jan Zwart met aansluitend 2 normale verzen om thuis mee te kunnen zingen.
Kerst zou geen kerst zijn zonder de volgende toevoeging. En dit is natuurlijk Hoor de engelen zingen de eer. De beroemde versie van de Brit David Wilcox die altijd gezongen wordt door de King's College Choir in Cambridge. eerstvolgende stuk dat ik zal spelen is de Largo uit Hendels opera Circe. Dit stuk was niet geschreven als een kerststuk, maar sinds 1906 is het dit wel geworden. Waarom? Tijdens de allereerste radio-uitzending met muziek in 1906 werd dit stuk als een van de enige uitgezonden. Het was 24 december om precies te zijn. Mensen hadden thuis nog geen radio, maar het werd door de schepen op zee warm ontvangen.
Er zijn weinig kerstnummers zo vreugdevol als het stuk waar ik als volgt ga spelen. Het is Joy to the World, waarin dat we ook de trompetten en de bazuinen van dit orgel goed zullen laten klinken.
We zijn alweer aangekomen bij het einde van dit concert. Volgens de goede Nederlandse traditie zal ik als laatste stuk Ere zij God spelen. Het is iets trager opgenomen, zodat iedereen thuis goed mee kan zingen. Ik wens u allen nog een prettig kerstfeest en een gelukkig nieuwjaar. Zo Jan, zullen we sausijsbroodjes gaan eten? Gaan we doen. Gaat u horen. Nou Tim en Ben, meer dan 60 jaar geleden, dus toen ik 14 was, heb ik altijd de kerstnachtviering afgesloten met een heerlijke maaltijd met sausijzenbroodjes. Laten we dat nu ook weer doen.
Smakelijk eten. En ook Smakelijk natuurlijk eten. de kijkers, hè. Gelukkig kerstfeest! Gelukkig kerstfeest.